Hi Ola, in dit video vis ik jullie hoe ik de 3 keukenpij bak. Ik vang aan met 3 keukenfienmeel. Voor dit pij film ik 3 keuvel fine driehoeken. Een keuvel suiker. Een viertel keuvel meel. Een keuvel butter. Een drittel keuvel malz. En 1,5 theelepel backpulver. Wanneer de ingredients dus allemaal have, dan dat doorgerieren. En wanneer dat is fijn doorgerierd have, dan 1 keuvel van deze kruimels terzijde zetten en dat even in de glasploot nadraaien. Wanneer de pijlkaars is fertig is, dan dort het ziet zetten en dan den Schlich opvangen met kern. Zo, voor dat Schlich doen we 1 keuvel suiker, 1 eetlepel cornstarch en dan dat goed doorgerieren. Zwei keuvel water. En 1 ei. 1 viertel keuvel butter. En dan dat alles op opkeren, aber dat eerst fijn dik is. En wanneer dit slecht is dik gekerkt is, dan dat op den pan opgooien, wanneer het nog heet is. En dan dat eine keuvel kruimels erop streen en dan nog chocolate chip overstreen. Dan is de pij ready zum bakken en dan den 20 minuten op 350 Fahrenheit bakken, aber die is bruin is van boven. Dankeschön für kijken.